Nou, in het begin keken de Terschellingers er natuurlijk heel raar tegenaan, want er gingen vreemde vogels door de straat heen. Maar ze wennen er al aardig aan en het wordt volgens mij steeds beter. Het wordt zelfs een financiële injectie voor Terschelling. Hoe bedoelt u? Nou, dat toch economisch gezien Terschelling een aardig financiële injectie krijgt ervan. Heeft u er ook financieel voordeel van? Tuurlijk heb ik er voordeel van. Ik heb een fietsenverhuurbedrijf en ik heb 1 week al mijn fietsen kwijt. Verhuurd dus. En dat is natuurlijk en de drukte die er vooraf komt. Want de ploegen die vooraf hier al baan maken, die maken ook al drukte mee. Ik denk dat iedereen er wel voordeel van heeft. Bent u zelf wel eens naar een voorstelling geweest? Ik heb het 4 keer geprobeerd en ik heb er 1 van gesnapt. En daar heb ik me rot van gelachen. Maar die andere snapte ik niet. Dus zijn we eigenlijk weggegaan. Want Waar ging het dan over? ja, als ik het snapte kon ik het u vertellen. Maar we zagen hele vreemde dingen. Maar dat gebeurde allemaal op duistere locaties. En ik ben er niet helemaal type voor dat ik dat snap. Ik denk dat er mensen die wat meer geleerd hebben als mij, denk ik, dat wel snappen. Maar ik snap dat in ieder geval dus niet. En sommige dingen vind ik ook heel mooi. Ik heb dingen gezien van Hendrik Jan, de stuntman. Dat vond ik ook heel mooi. En maar die zie ik nou weer niet terug eigenlijk. Maar er zijn inderdaad hele mooie voorstellingen. Maar ik heb in de oeraltijd zo druk dat ik geen tijd heb om erheen te gaan. Alweer meest 's avonds is, maar toch geeft de oeral zoveel drukte mee dat ik daar niet heen ga. Zitten er ook nadelen aan? Tuurlijk zitten er nadelen aan. En er zit ook, ik denk ook dat er mensen zijn die niet snappen dat met oeral veel meer mag als gewoon in het dagelijks leven. Want wij mogen niet met auto's door het bos rijden en gaten graven en rare dingen doen. En dat mag met oeral wel. En ik weet niet als wij daar doorheen moeten kijken, maar dat is, ik denk daar hebben we een gemeenteraad voor om dat recht te zetten en recht te praten. Ergert u zich daar wel eens aan? Het mes snijdt bij mij aan 2 kanten natuurlijk. Ik kan wel zeggen, ik erger me eraan, maar ik vind natuurlijk een paar dingen die niet kunnen. En andere kant denk ik, het levert weer mooi geld op voor mij, want ik heb een fietsenverhuurbedrijf. En ik laat dat allemaal een ander er maar over beslissen. Een beetje boter op het hoofd dus. Ja, ik denk dat er meer zijn die dat zo doen. Dat is niet ondenkbeeldig dat iedereen zegt van nou, laat me zorgen. Maar ik kan me ook voorstellen dat er gewoon eilanders zijn die niet direct of indirect geld aan verdienen. Dat die er verbolgen over zijn. Hoort u dat wel eens van vrienden of kennissen? Ik hoor wel eens mensen die er toch kwaad over spreken. Ja. Dat met oeral veel meer kan en veel meer mag dan na die tijd. Want oeral dingen die worden op locaties gehouden waar eigenlijk rust en stilte heerst. Waar wij niet komen mogen omdat dan de vogels verjaagd worden. En dan snap ik niet dat als er een paar vreemde, het zijn natuurlijk vreemde vogels, die er dan de natuur in gaan. Dus die verjagen de vogels dan niet, denk ik. Maar ja, dat weet ik niet. Maar volgens mij doen die hetzelfde als wij er ook lopen.